Well, now since we are running a little bit through time, we will try to make it as short as possible, and will be a little bit faster than the other presentations, as you may see. Aangezien we al een beetje verder gevorderd zijn in de tijd, zullen we deze presentatie zo snel als mogelijk geven en misschien een beetje sneller dan de andere presentaties. So Deborah and I will try our best. Wij zullen alle twee ons best doen. So this was our timeline that we have seen so far. Dus hier zie je de tijdslijn die we tot nu toe gezien hebben. So we have seen already that there was a shaking inside the church. We hebben al gezien dat er een schudding in de kerk was. So that means that there was a separation between the chaff and the wheat. Dat wil zeggen dat er eigenlijk een scheiding was tussen het koren en het kaf. It is for cleaning the church, to purify the church. En dat is eigenlijk bedoeld om de kerk te reinigen, om de kerk eigenlijk puur te maken. And as soon as every case inside the church is decided, there will be a Sunday law. En van zodra ieder geval in de kerk beslist is, dan komt de zondagswetgeving. And the time after we call the short time of trouble. En de tijd daarna noemen we de korte tijd van benauwdheid. There they will see the outpouring of the Spirit that we call the latter rain, which forces the loud cry. In deze periode zullen we de uitstorting van de Heilige Geest zien en dat wordt de late regen genoemd, gevolgd door de luide roep. And this loud cry will be the biggest mission movement ever seen on earth. En deze luide roep zal de grootste missiebeweging zijn die ooit op deze aarde gezien werd. As we read in Revelation chapter 18. We kunnen dat lezen in Openbaring hoofdstuk 18. On the other hand, there will be a counter movement made by Satan. Aan de andere kant zal er een tegenbeweging opstarten die geleid wordt door Satan. This is a threefold union made of Catholic, Protestant churches and the Spiritism. En dat gaat eigenlijk over een eenheid die gevormd wordt door het spiritisme en het katholieke en Satan. And they will try to distract the loud cry to bring people away from God. En zij zullen proberen om mensen weg te leiden van God en om eigenlijk die luide roep af te leiden. And now we want to have a speech again. We will start again in the short time of trouble and we will see what happened as well there. En voor deze presentatie gaan we terug beginnen in de kleine periode van benauwdheid en zien wat daar nog gebeurt. Before we read our first text, let's start with a word of prayer. Voor we onze eerste tekst gaan lezen, zou ik graag beginnen met een gebed. Our dear Heavenly Father, thank you so much that we are allowed to study again. O Hemelse Vader, ik ben u zo dankbaar dat we weer kunnen verder uw woord bestuderen. Please send your Holy Spirit that we might be taught by you. Zend alstublieft uw Heilige Geest, zodat we door u kunnen onderwezen worden. Be our teacher and guide us through your word. Wees onze leraar en leid ons door uw woord. Let's all pray in the name of Jesus. Dat is ons gebed in Jezus' naam. Amen. Amen. So now we'll have our first text. So we are still in the short time of trouble, and it says here in the Review and Herald in December 11, 1888, special date. Nu gaan we over naar onze eerste tekst en die komt uit de Review and Herald van 11 december in 1888, een speciale datum. En daar staat: er wacht een grote crisis op het volk van God. Binnenkort zal onze natie proberen de naleving van de eerste dag van de week als een heilige dag af te dwingen. Door dit te doen, zullen ze er niet voor terugdeinzen mensen tegen de stem van hun eigen geweten te dwingen de dag in acht te nemen die de natie de Sabbat noemt. So they will try to force us to keep the Catholic Sunday. Dus zij gaan proberen om ons te forceren om de katholieke zondag te houden. And we, together with the people collected in the loud cry, are in the battlefield of the world now. En wij, samen met alle mensen die in de luide roep samengekomen zijn, staan in het midden van een slagveld in de wereld.
Then it says here in manuscript 78, Dan staat er in de volgende tekst in manuscript 78: Zevende-dags Adventisten zullen de strijd voeren voor de zevende-dags Sabbat. De autoriteiten in de Verenigde Staten en in andere landen zullen in hun trots en macht opstaan en wetten maken om de religieuze vrijheid te beperken. so that the Seventh-day Adventists will fight this battle. Dus de zevende-dags Adventisten zullen dit gevecht vechten. The international Sunday laws will make trading with us illegal. De nationale zondagswet zal het onderhandelen met ons illegaal maken. And it's an unfair fight because they will not only force us keeping the wrong Sabbath, but even freeze our bank accounts, steal our land, our harvest, and force us to flee to wild places. En het is een oneerlijk gevecht, want ze zullen ons niet alleen dwingen om de zondag te vieren, maar ze zullen ook onze bankrekeningen bevriezen, ons land stelen en ons dwingen om te vluchten naar andere plaatsen. So it's not only about the theological question about the Sabbath, but there will be many hindrances in our way. Het zal niet enkel een theologisch gevecht worden, een kwestie van de Sabbat, maar er zullen vele hindernissen op onze weg geplaatst worden. And look what will happen to us. En kijk wat er zal gebeuren met ons. Selected Messages 2, page 380. In het boek Selected Messages 2 op pagina 380 staat: Allen die zich niet zullen neerleggen bij het besluit van de nationale raden en niet naar de nationale wetten gehoorzamen om de Sabbat die door de mens der zonde is ingesteld te verheerlijken, tot veronachtzaming van Gods heilige dag, zullen niet alleen de onderdrukkende kracht van het pausdom voelen, maar ook van de protestantse wereld, het beeld van het beest. So there's a combined power against God's people now. Dus er komt een gecombineerde kracht tegen Gods volk. There's now a minority chased by a state church system. It looks like in medieval times. Er is dus nu een minderheidsgroep die opgejaagd wordt door de groep vanuit de staat. Het is net zoals in de middeleeuwen. And Ellen White, she used this picture to explain what will happen with us. En Ellen White gebruikt dit beeld om uit te leggen wat er met ons zal gebeuren. So let's have a look to Selected Messages 3, page 387. Laten we eens kijken wat er geschreven staat in het boek Selected Messages deel 3 op pagina 387. De vervolging van protestanten door de Rooms-Katholieke Kerk, waardoor de religie van Jezus Christus bijna werd vernietigd, zal meer dan geëvenaard worden wanneer het protestantisme en het pausdom samenkomen. So the time that is to come is heavier than medieval. Can you believe this today? Dus de tijd die ons te wachten staat zal zwaarder zijn dan in de middeleeuwen. Kan je dat geloven? I mean, what will they do to us? En wat zullen ze doen met ons? When I think about the medieval times, I'm shaking. Wanneer ik terugdenk aan de middeleeuwse tijden, dan ben ik al bang. Is there really no one to help us in the last days? Is er dan echt niemand die ons kan helpen in die laatste dagen? We read in the Desires of Ages, 121 and 122. We kunnen dat lezen in het boek De Wens der Eeuwen, pagina 121 en 122. In het laatste grote conflict, in de grote strijd met Satan, zullen degenen die loyaal zijn aan God van elke aardse steun afgesneden worden. Omdat ze weigeren zijn wet te overtreden, zal het hen verboden worden om te kopen of te verkopen. So there's nobody who will help us in the last days. It's clearly written in the Ellen White writings. Dus er is niemand die ons in die laatste dagen zal helpen. Het is duidelijk hier geschreven in de geschriften van Ellen White. So this is pretty hard the short time of trouble where we live then. Dus het zal een redelijk harde tijd zijn, die korte tijd van benauwdheid waar we dan in zullen leven. It will be even worse. En het zal zelfs nog erger worden. We go to Testimonies for the Church 4, page 394. We kunnen kijken naar het boek Getuigenissen voor de Kerk, volume 4,
op pagina 394. Er zal een tijd komen dat we vanwege onze pleidooi voor de Bijbelse waarheid als verraders zullen worden behandeld. They will treat us as traitors. Ze zullen ons behandelen als verraders. So some of us will suffer behind locked doors. Dus sommigen van ons zullen lijden achter gesloten deuren. Others are chased. Anderen zullen opgejaagd worden. Can you believe others will be killed? En kan je geloven dat er sommigen zelfs vermoord zullen worden? And with all this together, they try to destroy our faith. Met al die zaken samen proberen ze ons geloof te vernietigen. Terrible times that we are facing. Het zijn vreselijke tijden die ons te wachten staan. We go to Testimonies for the Church 5 and read page 450. Laten we naar het boek Getuigenissen voor de Kerk, volume 5 gaan, op pagina 450. Rijkdom, genialiteit en onderwijs zullen samengaan om hen te omgeven met minachting. Vervolgers, ministers en kerkleden zullen tegen hen samenspannen. Met stem en pen, door opschepperijen, bedreiging en spot, zullen ze proberen hun geloof omver te werpen. It's interesting what kind of weapons they use to destroy our faith. Het is interessant om te zien welke wapens ze gaan gebruiken om ons geloof te verwoesten. And have you ever heard about conspiracy theories? En heb je ooit al gehoord van complottheorieën? Well, here Ellen White used this word conspire. Hier gebruikt Ellen White dat woord complot. So there is really a conspiracy against the people of God. Dus er zal eigenlijk een complot opgezet worden tegen het volk van God. Well, normally today, I mean, when somebody will treat us badly, we would ask, at least, we would go to a judgment court. Normaal gezien, de dag van vandaag, als iemand ons slecht behandelt, dan zouden we op zijn minst naar de rechter gaan om een rechtszaak aan te spannen. So how will it be when we will stand before the judges? Dus hoe zou het dan zijn als we voor de rechter zouden staan? Well, Ellen White speaks about this in the Signs of the Times, May 26. Ellen White vertelt ons daar meer over in de tekenen van de tijd op 26 mei. Diegenen die in de laatste dagen van de geschiedenis van deze aarde leven, zullen weten wat het betekent om vervolgd te worden omwille van de waarheid. In de rechtbanken zal het onrecht zegevieren. Deze rechters zullen weigeren te luisteren naar de redenen van hen die trouw zijn aan de geboden van God, omdat zij weten dat de argumenten ten gunste van het 4e gebod onbeantwoordbaar zijn. Zij zullen zeggen, wij hebben een wet, en volgens onze wet zou hij moeten sterven. Gods wet is niets voor hem. Onze wet is bij hen oppermachtig. Zij die deze menselijke wet respecteren, worden begunstigd, maar zij die niet buigen voor de afgodensabbat, krijgen geen gunsten. So the judges, they know that the evidence is on the side of the Sabbath keepers. Dus de rechters weten dat het bewijs eigenlijk in het voordeel is van zij die de Sabbat vieren. But they will act against their own conscience. Maar zij zullen handelen tegen hun eigen geweten in. Saying, we have a law, and according to our law, the Sabbath keepers have to die. Zij zullen zeggen, wij hebben onze wet. En volgens onze wet moeten de Sabbatvierders sterven. So there's really no one who may help us in the last days. Dus wie zou ons dan kunnen helpen in deze laatste dagen? And it's good that we use the time of preparation that we have today to be prepared for what is coming. En het is goed dat we deze tijd, de dag van vandaag, gebruiken als voorbereiding, zodat we klaar zijn voor de dingen, voor de tijd die er staat aan te komen. We have a look to the book, The Acts of the Apostles, page 431 and 432. Laten we eens kijken naar het boek Van Jeruzalem tot Rome, pagina 431 en 432.
Allen die in deze boze dag God onbevreesd willen dienen, volgens de voorschriften van het geweten, zullen moed, standvastigheid en kennis van God en zijn woord nodig hebben. Want degenen die trouw zijn aan God, zullen worden vervolgd. Hun motieven zullen worden aangevochten, hun beste pogingen verkeerd voorgesteld en hun namen zwart gemaakt. Even the good things that you do will be twisted by them. Zelfs de goede dingen die je zal doen, zullen door hen verkeerd geïnterpreteerd worden. They will defame you. Zij zullen jou aanvallen. For example, I mean, when you're in a judgment court and they will open your notebooks. Bijvoorbeeld, stel je bent in de rechtszaal en ze zullen hun notitieboekjes openslaan. And suddenly they will find bomb building plans on your notebook. En plots zullen ze in jouw notitieboekjes een plan vinden om een bom te maken. Or pornography, or cruel games, horror films, extreme texts, or whatever. Of ze zullen in jouw notitieboekjes pornografie vinden, of extreem gewelddadige films, of slechte zaken, maakt niet uit wat. They will do everything to destroy your name. Ze zullen alles doen om jouw naam te verwoesten. You say, I have never put this on my notebook. I have nothing to do with bomb building. En jij kan zeggen, ik heb dat nooit in mijn notitieboek geschreven. Ik heb niets te maken met het bouwen van een bom. But I guess they will let you no chance. Maar zij zullen jou geen enkele kans geven. Think about the Pharisees in the time of Jesus. Denk eens aan de Farizeeën in de tijd van Jezus. The Pharisees, they called Jesus to be a server of the devil. De Farizeeën noemden eigenlijk Jezus een dienaar van de duivel. They know that it was not true, but they were fighting the spirit. Ze wisten wel dat het niet waar was, maar ze vochten tegen de geest van waarheid. How much more against us? Hoeveel meer zal er tegen ons gevochten worden? Well, Ellen White says we have a kind of blueprint to understand what will happen. Maar Ellen White zegt, we hebben een soort van blauwdruk gekregen om te begrijpen wat er zal gebeuren. Well, we can read this in the Paulson collection of Ellen G. White, letters 118. Dit kunnen we lezen in de Paulson-verzameling van Ellen White, een brief, pagina 118. Laat diegenen die verlangen om verfrist te worden en onderwezen te worden in de waarheid, de geschiedenis van de vroege kerk bestuderen tijdens en onmiddellijk na de Pinksterdag. Bestudeer zorgvuldig de ervaringen van Paulus en de andere apostelen in het boek Handelingen, want Gods volk in onze tijd moet soortgelijke ervaringen doormaken. So we will have the very same experiences like the apostles after the early rain. Dus wij zullen gelijkaardige dingen doormaken, net zoals de apostelen na de uitstorting van de vroege regen. So it's helpful to understand what happens in the early rain will happen again in the latter rain. En het kan ons helpen om te beseffen dat wat er gebeurd is na de vroege regen ook zal gebeuren na de late regen. It was a state who tries to destroy the first church after the early rain. Het was de staat die probeerde om de kerk te vernietigen na de vroege regen. And it was a combination, of course. There was the Sadducees, there were the Pharisees, and there was the Roman power. En het was een combinatie van Sadduceeën, Farizeeën en de Romeinse macht. And so a lot of Christians died, of the early Christians. En een heleboel van de vroege christenen zijn gestorven. And the same we will face in the latter rain. En hetzelfde zal gebeuren bij de late regen. It says here in the Signs of the Times from June 2nd, 1898. In tekenen van de tijd van 2 juni 1898 staat geschreven: velen zullen vanwege hun geloof worden afgesneden van huis en erfgoed. Maar als ze hun hart aan Christus geven, de boodschap van zijn genade ontvangen en rusten op hun plaatsvervanger en borg, de Zoon van God, mogen ze ten allen tijde vervuld zijn van vreugde. Can you believe that we shall have joy in this situation when they take everything away from us?
Kan je geloven dat we in die situatie, waar ze alles van ons gaan afnemen, vreugde gaan kennen? I mean, joy while we are fleeing, Ik bedoel vreugde terwijl we aan het vluchten zijn, or joy while we are starving, of vreugde terwijl we van honger omkomen, or joy in prison. of vreugde als we in de gevangenis zijn. Well, do you know that when Paul he wrote the letter to the Philippians, he wrote from prison. Weet je wel, toen Paulus de brief aan de Filippenzen schreef, hij toen in de gevangenis zat? Let's have a look to Philippians 4:4. En laten we eens kijken naar Filippenzen hoofdstuk 4, vers 4. Verblijd u in de Heere te allen tijden. Wederom zal ik zeggen, verblijd u. Well, how can it be that Paul had joy in this situation? Hoe kan het nu zijn dat Paulus vreugde had in die situatie? Well, do you remember that one of the gifts of the Spirit is joy? En kunt u zich herinneren dat een van de vruchten van de geest vreugde is? It's joy, peace, long-suffering, love, these things. Vreugde, vrede, langmoedigheid, liefde, al die dingen. If our heart is connected with Jesus, he can give us joy even in these situations. Als ons hart verbonden is met Jezus, dan kan Hij ons vreugde geven, zelfs in die situatie. This is so good to know even today. Dat is heel goed om te weten, zelfs de dag van vandaag. Our merciful God, he will help us because he knows what will happen. Onze genadevolle God zal ons helpen, want Hij weet wat er zal gebeuren. Let's have a look to manuscript 26. Laten we eens kijken naar manuscript 26. Aangezien vijandschap op verschillende plaatsen wordt opgewekt tegen diegenen die de Sabbat van de Heer vieren, kan het voor Gods volk nodig zijn om van die plaatsen van vervolging naar plaatsen te gaan waar er niet zo'n bittere tegenstand is. Well, meaning when they persecute you in Belgium or in the Netherlands, then flee to Denmark, for example. Die tekst wil eigenlijk zeggen dat als ze je bijvoorbeeld vervolgen in België of in Nederland, vlucht dan bijvoorbeeld naar Denemarken. And if they will persecute you there, then flee to Russia. En als ze je daar ook vervolgen, vlucht dan naar Rusland. Maybe Siberia, Mongolia. Misschien moet je zelfs vluchten naar Siberië of Mongolië. Well, it's pretty the same like the first disciples of Jesus. Het is eigenlijk hetzelfde zoals met de eerste discipelen van Jezus. Look at Matthew 10, verse 23. Kijk eens naar Mattheüs 10, vers 23. Wanneer men u vervolgt in deze stad, vlucht naar de andere. Want voorwaar, ik zeg u, gij zult niet alle steden van Israël zijn rondgekomen voordat de Zoon des Mensen komt. So the advice of Jesus, when they persecute you, then flee to another city for his disciples. Dus het advies dat Jezus aan zijn discipelen geeft is, als ze u vervolgen, vlucht dan naar een andere stad. And as we are his disciples in this time, we need to face the same situation. En aangezien wij zijn discipelen zijn in deze tijd, moeten we ook tegemoetkomen aan diezelfde situatie. And then there's an advice from Ellen White in Manuscript Releases 5, page 280. En dan hebben we ook een advies van Ellen White in Manuscript Release, het boek 5, pagina 280. De tijd komt spoedig dat Gods volk vanwege vervolging over veel landen zal worden verspreid. Diegenen die een allround opleiding hebben genoten, hebben het voordeel, waar ze ook mogen zijn. So why can it be helpful for us to be scattered around the world? Dus waarom zou het voor ons kunnen een hulp zijn dat we over de hele wereld verspreid zijn? But when we remember the early rain, so the time after Pentecost, Herinner je je nog de vroege regen, dus de tijd net na Pinksteren? because of the persecution, the disciples need to flee to several countries and the gospel would be spread out the world in these former days.
Door de vervolging waren de discipelen verplicht om naar verschillende andere landen te vluchten, maar op die manier konden ze ook het evangelie brengen in al die andere landen. And it is good that we have an all-round education in this time. En in deze tijd is het goed om een soort van all-round opleiding te hebben. I mean, if you cannot go to the hospital, for example, it's good to know how to cure your own diseases. Als je bijvoorbeeld niet meer in staat bent om naar het ziekenhuis te gaan, is het goed om te weten hoe je zelf je eigen ziektes kan genezen. How to find and prepare food. Het is ook goed om te weten hoe je voedsel kan vinden en kan klaarmaken. Even how to build a shelter. Zelfs ook om te weten hoe je een hut kan bouwen. Even the culture or the language of other countries may help you. Zelfs het kennen van de cultuur of de taal van een ander land kan je helpen. So it's very good that we have today, in the time of preparations, that we have health classes in our churches, for example. Dus het is heel goed dat we nu in deze voorbereidingstijd verschillende lessen in onze kerk hebben, bijvoorbeeld lessen over gezondheid. Even agriculture classes that we may understand what we can eat and what not, and how to prepare the food. Zelfs lessen over tuinieren en over planten, waarbij we leren wat we kunnen eten, wat we niet mogen eten, hoe we het kunnen klaarmaken, zouden goed zijn. This will help us for a time, and we can spread out the gospel to other people. As more time we have, as more we can spread. Dit zal ons helpen in de tijd wanneer we het evangelie naar andere mensen zullen brengen. En hoe meer tijd we hebben, hoe meer we het evangelie kunnen rondbrengen. But at the very end, even this will not be enough. Maar op het hele einde zal zelfs dat niet meer genoeg zijn. In Selected Messages 3, page 397, it says, In Selected Messages, boek 3, op pagina 397 staat: Velen zullen worden opgesloten. Velen zullen voor hun leven vluchten uit steden en dorpen. En velen zullen martelaar zijn in Christus belang ter verdediging van de waarheid. well, again, martyrs. Martelaren. Can you think about it? You will become a martyr. Kan je daarover nadenken dat jij een martelaar zou worden? I mean, do you think that you can stand this? Denk je dat je daar zou tegen kunnen? You know, when I read the text, I was thinking about, am I able to stand as a martyr? Toen ik de tekst las, dacht ik bij mezelf: ben ik in staat om op de plaats van een martelaar te staan? You know, this is something to become a martyr. You cannot train this. Want weet je, om een martelaar te worden, ja, je kan daar niet voor trainen. But there's no need to fear this today. Maar er is eigenlijk geen nood om daar vandaag angst voor te hebben. Because I was so glad when I found a quotation from Ellen White in the book Our High Calling on page 125. Want ik was zo blij toen ik een quote vond van Ellen White in het boek Onze Hogere Roeping, pagina 125. We zijn niet geroepen om zelf de moed en de standvastigheid van de oude martelaren te hebben, totdat we in de situatie zijn gebracht waarin zij zich bevonden. Eens er een terugkeer van de vervolging is, dan zal er genade worden gegeven om elke kracht van de ziel op te wekken om hun ware heldenmoed te tonen. Well, isn't that amazing what God will do to us? He will give us the power to stand in this time. Is het niet ongelooflijk wat God zal doen voor ons? Hij zal ons de kracht geven, zodat we op dat moment kunnen blijven staan. If you will come in such a situation, He will give you the power you need. Moest je ooit in zo'n situatie terechtkomen, zal God jou alles geven wat je nodig hebt. And it even says here in the text that it will look like you're a hero. En de tekst zegt zelfs dat je ware heldenmoed zal tonen. So while we are bringing out the loud cry, many of us will be killed. Dus terwijl we bezig zijn met het uitbrengen van die luide roep, zullen er heel veel van ons gedood worden. But in the same time, the gospel will spread around the whole world. Maar op datzelfde moment zal het evangelie over de hele wereld verspreid worden.
And meanwhile, look what happened. En ondertussen kijk wat er zal gebeuren. Go to Revelation 7, verse 2 and 3. We gaan naar Openbaring, hoofdstuk 7, vers 2 en 3. En ik zag een andere engel opkomen van de opgang der zon, hebbende het zegel van de levende God. En hij riep met luider stem tot de 4 engelen, aan wie gegeven was aan de aarde en de zee schade toe te brengen. En hij zeide: Brengt geen schade toe aan de aarde, noch aan de zee, noch aan de bomen, voordat wij de knechten van onze God aan hun voorhoofd verzegeld hebben. Now it speaks about the seal of the living God. Deze tekst spreekt over het zegel van de levende God. So meanwhile, God's people are still proclaiming the third angel message. Dus ondertussen is Gods volk nog steeds bezig met het rondbrengen van de boodschap van de 3e engel. And of course, with great losses and struggle with demonic powers to save people if possible. Natuurlijk zijn er ondertussen grote moeilijkheden en strubbelingen met satanische krachten, om ervoor te zorgen dat zoveel mogelijk mensen verloren gaan. There is a decision made in heaven. Er is een beslissing gemaakt in de hemel. Something's going on there that we cannot see. Er gebeurt daar iets wat we niet kunnen zien. And an angel is sent with a seal of the living God. En er wordt een engel gezonden met het zegel van de levende God. To mark his people on earth. Om zijn volk op aarde te markeren. And then suddenly we go to selected messages 1, page 191. En dan plots kunnen we lezen in Selected Messages, het eerste boek, pagina 191. God heeft ons niet de tijd geopenbaard waarop deze boodschap zal eindigen, of wanneer de genadetijd zal eindigen. So suddenly there's a close of probation. Dus plots zal er een sluiten van de genadetijd zijn. So this is the end of the big mission movement. Dat zal het einde betekenen van die grote missiebeweging. Let's see what Ellen White says to this close of probation. We go to the SDA Bible Commentary, 7, page 989. Laten we eens kijken wat Ellen White zegt over het sluiten van de genadetijd. Dat kunnen we vinden in Bijbelcommentaar, volume 7, pagina 989. Wanneer de proeftijd eindigt, komt deze plotseling, onverwacht, op een moment dat we dat het minst verwachten. Maar we kunnen vandaag een rein verslag in de hemel hebben en weten dat God ons aanvaardt. So the probation, it ends suddenly and unexpectedly. We have no idea. Dus die genadetijd zal plots eindigen en heel onverwachts. We hebben geen enkel idee wanneer. But the most important decision has been done in heaven. Maar de meest belangrijke beslissing is dan gemaakt in de hemel. You can read this in the Great Controversy, page 490. We kunnen daarover lezen in het boek De Grote Strijd, pagina 490. Wanneer het werk van het onderzoekend oordeel wordt afgesloten, zal de bestemming van alles zijn bepaald tot leven of tot ter dood. De genadetijd eindigt kort voordat de Heer verschijnt in de wolken van de hemel. So suddenly there's a close of probation. Dus plots komt het sluiten van die genadetijd. Will we know this on earth? Zullen we dit op aarde hier weten? Well, let's read the Great Controversy, next page, 491. Laten we de volgende pagina van de Grote Strijd lezen, pagina 491. De rechtvaardigen en de goddelozen zullen nog steeds op aarde leven in hun sterfelijke staat. Mensen zullen planten en bouwen, eten en drinken, allemaal onbewust dat er een definitieve, onherroepelijke beslissing in het heiligdom hierboven is uitgesproken. So it says that the world goes on as usual. Dus de tekst zegt dat de wereld doorgaat zoals gewoonlijk. They will still harvest, eat and drink. Ze zullen nog steeds oogsten, eten en drinken. They will still chasing God's people and steal their goods.
Ze zullen nog steeds de mensen van Gods volk vervolgen en hun materiaal stelen. But something has happened. Maar er is iets gebeurd. There will be a change, but we cannot see it directly. Er zal een verandering zijn, maar we gaan die niet direct kunnen zien. Now, do you remember the story of the great wedding feast in Matthew 22? Kan je je nog het verhaal herinneren in Matthäus 22 over het koninklijk bruiloftsmaal? Well, we will not read this text because it's too long, We zullen die tekst nu niet lezen, want die is te lang. but maybe just give a short idea of it. They're speaking about a wedding feast, Maar ik ga misschien toch u er een kort idee van geven. Dus het gaat over een huwelijksfeest. and a lot of people were invited to the wedding. En er waren een heleboel mensen uitgenodigd voor het huwelijk. And then it says, when they have all been invited, then the king, he came and he had a look through the people and he saw one who had no wedding garment. En het verhaal zegt dat toen alle gasten gearriveerd waren, dan komt de koning en hij kijkt rond naar alle gasten en hij ziet één iemand die geen trouwkledij aan heeft. And he said, friend, how did you make it to come here and has no wedding garment on? En hij zegt tegen die persoon, vriend, hoe komt het dat je hier gekomen bent en je hebt geen trouwkledij aangedaan? But he was speechless. En hij was sprakeloos. And then the king said, bind him hands and feet and throw him out to the darkness. En dan zegt de koning, bind zijn handen en voeten vast en gooi hem buiten in de duisternis. But when we read the story, we need to ask, when will this happen? Maar als we dat verhaal lezen, moeten we ons afvragen, wanneer zal dat gebeuren? So that all the people are already there, and then there is a kind of judgment. Want alle mensen zijn al binnen en dan is er een soort van oordeel. And we will understand it if we ask the question, is the bridegroom already there? En we kunnen het verstaan als we ons de vraag stellen, is de bruidegom daar al reeds? The bridegroom is not there already. De bruidegom is nog niet daar. So before the bridegroom is coming, the king has an investigative judgment. Dus voor de bruidegom komt, houdt de koning een soort van onderzoekend oordeel. So that means the books will be opened. Dat betekent dat de boeken zullen opengedaan worden. And if there's anyone who has no white wedding garments on, he will be thrown out. En hij zegt, iedereen die geen witte trouwklederen aan heeft, zal buitengegooid worden. And isn't it interesting that the king says, bind him hands and feet and then throw him out? En is het ook niet interessant dat de koning zegt, bind de handen en de voeten vast en gooi ze dan buiten. You know, with bound hands and bound feet, you are unable to dress a wedding garment again. Want weet je, met vastgebonden handen en voeten is het voor jou onmogelijk om nog trouwkledij aan te doen. There's a point of no return, the investigative judgment, the close of probation. Het is een punt waarvan men niet kan terugkeren, het onderzoekend oordeel en het sluiten van de genadetijd. Well, this text speaks about the marriage of the Lamb. En deze tekst spreekt over de bruiloft van het lam. The marriage of the Lamb is in heaven. We will not see this. Het huwelijk van het lam is in de hemel. We zullen dat niet kunnen zien. We will not be there personally. We zullen er ook niet persoonlijk bij zijn. Only our books are there. They will be open. Alleen onze boeken zijn daar en die zullen geopend worden. Let's see what Ellen White says in the great controversy about this situation. We read on page 429.1. Laten we eens kijken wat Ellen White hierover zegt in de grote strijd. En we lezen op pagina 429.1. Ze waren niet persoonlijk aanwezig bij het huwelijk, want het vindt plaats in de hemel terwijl ze op aarde zijn. De volgelingen van Christus moeten wachten op hun Heer wanneer hij zal terugkomen van de bruiloft. Maar ze moeten zijn werk goed begrijpen en hem door geloof volgen,
terwijl ze binnengaan en voor God staan. Het is in die zin dat we naar het huwelijk gaan. So personally, we will not attend the wedding feast. The wedding, sorry. We will personally not attend the wedding. Persoonlijk zullen we de bruiloft niet bijwonen. But later, of course, we will join the wedding feast. Maar later zullen we natuurlijk wel ingaan tot het bruiloftsfeest. This is what we read in Revelation. Dat is wat we lezen in Openbaring. But the wedding after the closing of the investigative judgment is something that happened in heaven while we are still on earth. Maar de bruiloft en het afsluiten van het onderzoekend oordeel is iets wat in de hemel zal gebeuren terwijl wij nog op de aarde zijn. And this is what we call the marriage of the Lamb. En dat is wat wij noemen de bruiloft van het lam. When all the scrolls, all the books will be put to Jesus that belongs to him. All his people will be gathered to him. Wanneer al de boekrollen en al de boeken bij Jezus gebracht zullen worden van alle mensen die bij hem horen. And every case from Adam on is decided then. En iedere persoon vanaf Adam zal dan beslist worden. And then the bride of Jesus is complete. En dan is de bruid van Jezus compleet. We read in early writings where Ellen White is quoting Daniel 12:1. Early writings 280.2. We zullen lezen in de eerste geschriften waar Ellen White Daniel 12 citeert, pagina 280.2. Op dat moment zal Michael opstaan, de grote prins die waakt over de zonen van uw volk. En er zal een tijd van benauwdheid zijn, zoals er nooit was sinds er een natie was, zelfs tot die tijd. En op dat moment zal uw volk worden bevrijd, iedereen die in het boek is aangetroffen. Toen Jezus de heiligste plaats verliet, hoorde ik het gerinkel van de bellen op zijn kleed. En toen hij wegging, bedekte een wolk van duisternis de bewoners van de aarde. Er was toen geen tussenpersoon tussen de zondaar en een gekwetste God. So Daniel 12 verse 1, there is a close of probation is mentioned. Michael stands up. In Daniel hoofdstuk 12 vers 1 is het afsluiten van de genadetijd vermeld en dan zal Michael opstaan. Michael is a symbol for Jesus. Michael is het symbool voor Jezus. He is the one who is what God is, or the one who is like God. Hij is degene die is zoals God. And when Jesus, he stands up in the judgment and he will leave, then there is no mediator anymore. En Jezus zal opstaan en weggaan van dat oordeel en dan is er geen bemiddelaar meer. And then we face a very, very special time. En dan staat er ons een heel speciale tijd te wachten. Here we see the next time after the close of probation. Hier zien we het volgende onderdeel van de tijdslijn, dus het sluiten van de genadetijd. The time after the close of probation, we used to call the great time of trouble. En de tijd die na het sluiten van de genadetijd komt, noemt de grote tijd van benauwdheid. So in the short time of trouble, there's a sealing going forth. Dus in de korte tijd van benauwdheid vindt er een verzegeling plaats. And when everyone is sealed who belongs to Jesus, then there's a close of probation. En wanneer iedereen verzegeld is die bij Jezus hoort, dan is er het sluiten van de genadetijd. In the time afterwards, the great time of trouble, there's no mediator in heaven. En in de tijd nadien, dus de grote tijd van benauwdheid, is er geen middelaar meer in de hemel. And please don't be confused when you hear about the short time of trouble and the great time of trouble, because Ellen White just only say the time of trouble. En wees alsjeblieft niet verward als je hoort over de kleine tijd van benauwdheid en de grote tijd van benauwdheid, want Ellen White noemt het gewoon de tijd van benauwdheid. But for us, it's easier to understand if you make so cut. So Sunday law until close of probation, we call the short time of trouble. And the time after the close of probation, we call the great time of trouble.
Maar voor ons om het te begrijpen is het gemakkelijker om het op te splitsen. Dus vanaf de zondagswet tot en met het sluiten van de genadetijd spreken we over de kleine tijd van benauwdheid. En na het sluiten van de genadetijd spreken we over de grote tijd van benauwdheid. And this will be the most troublesome times that has ever been. En dat zal eigenlijk de grootste benauwdheid zijn die er ooit geweest is. Or for us, the darkest hour. Of ook het donkerste uur. We read in Counsels on Health, page 375. We lezen in Adviezen over de gezondheid op pagina 375. Hij weet of degene over wie klachten worden ingediend, of zij de beproevingen die hen zouden overkomen als ze zouden leven, wel kunnen doorstaan. Hij kent het einde vanaf het begin. Velen zullen in slaap worden gelegd voordat de vurige beproeving van de tijd van moeilijkheden op onze wereld zal komen. So God is very merciful. Just a few will make it to this very dark time. Dus God is heel genadig met ons. Er zijn slechts enkelen die zullen leven tot in die tijd van benauwdheid. That's the people we call the 144,000 according to the Bible. Die mensen zullen volgens de Bijbel de 144.000 genoemd worden. All the others are gone already in the short time of trouble. They are laid rest. Al de anderen zijn al tijdens die korte tijd van benauwdheid te rusten gelegd. So what will happen in the great time of trouble? We go to Testimonies for the Church 1, page 204. Dus wat zal er nu gebeuren in die grote tijd van benauwdheid? Daarvoor gaan we naar Getuigenissen voor de Kerk, het eerste boek, pagina 204. Wanneer Jezus het heilige der heiligen verlaat, wordt zijn geest, die de winden tegenhoudt, teruggetrokken van heersers en mensen. Ze worden overgelaten aan de controle van boze engelen. Dan zullen zulke wetten worden gemaakt door de raad en leiding van Satan, dat tenzij de tijd erg kort is, er geen vlees kan worden gered. I mean, when we think about already the short time of trouble, we would say it's a very, very hard time, the short time of trouble. Wanneer we eigenlijk nadenken over de korte tijd van benauwdheid, dan zullen we al zeggen dat zal een heel moeilijke tijd worden, die korte tijd van benauwdheid. But there's something different in the great time of trouble. Maar er is nog iets anders in die grote tijd van benauwdheid. Because the Spirit of God is withdrawn from the world. Want de geest van God wordt van de wereld weggetrokken. That means the conscience of the people does not work anymore. Dat wil zeggen dat het geweten van de mensen niet meer zal werken. So they will act like animals or even act like demons. Dus ze zullen handelen zoals dieren of zelfs zoals demonen. And brutal laws will be made. Er zullen heel brute, agressieve wetten gemaakt worden. But the good thing is that we know according to this text that the time is very, very short. Maar het goede is dat we dankzij deze tekst weten dat die tijd heel erg kort zal zijn. We read the Great Controversy 608.1. We lezen in de Grote Strijd, pagina 608.1. Als de verdedigers van de waarheid weigeren de zondagsabbat te eren, zullen sommigen van hen in de gevangenis belanden. Sommigen zullen worden verbannen en sommigen zullen als slaven worden behandeld. Voor de menselijke wijsheid lijkt dit alles nu onmogelijk. Maar naarmate de beperkende geest van God zal worden teruggetrokken van de mensen en zij onder de controle komen te staan van Satan, die de goddelijke voorschriften haat, zullen er vreemde ontwikkelingen zijn. Het hart kan heel wreed zijn als Gods vrees en liefde worden verwijderd. And this will even be very hard for God's people then to see this. Dat zal zelfs in die tijd heel moeilijk zijn voor Gods volk om te overleven. Think about there are people that you were working for that they might be saved. And now you see that the Spirit is withdrawn and they act like demons. Denk er eens aan dat je mensen waarvoor je hard gewerkt hebt om die te bereiken, om ze te bekeren, wel daarvan zal de geest weggetrokken worden en zij zullen handelen zoals dieren, zoals demonen. And this is really the time for God's people to flee to the mountains again. En dit zal waarlijk de tijd zijn voor Gods volk om te vluchten naar de bergen. Let's go back to our timeline.
Laten we terugkeren naar onze tijdslijn. Well, the great time of trouble is pretty marked because of the 7 plagues inside. De grote tijd van benauwdheid wordt mooi afgebakend omdat er 7 plagen binnenvallen. This will be a very short period, but these 7 plagues are inside the great time of trouble. Het zal een korte periode zijn, maar die 7 plagen vallen binnen de periode van de grote benauwdheid. We read again in the Great Controversy, page 627. We lezen opnieuw in de grote strijd op pagina 627. Wanneer Christus ophoudt met zijn voorbeden in het heiligdom, zal de ongemengde toorn tegen hen die het beest en zijn beeld aanbidden en zijn merkteken ontvangen worden uitgestort. De plagen over Egypte, toen God op het punt stond Israël te verlossen, waren van dezelfde aard als die vreselijkere en uitgebreidere oordelen die op de wereld zullen vallen vlak voor de uiteindelijke bevrijding van Gods volk. So God's people are not delivered right now, but shortly before. Dus Gods volk wordt niet op dit moment bevrijd, maar kort daarvoor. So we are very short for the deliverance of God's people. Dus we zijn nu heel dicht bij de uiteindelijke bevrijding van Gods volk. But before this, we will see that there will these 7 plagues be. Maar voor die uiteindelijke bevrijding zien we dat er 7 plagen zullen komen. And well, we can find them in Revelation 16. They are written there. We kunnen die plagen terugvinden in Openbaring 16. Daar zijn ze opgeschreven. And by the way, we do not have the time now to speak about these 7 plagues exactly. En jammer genoeg hebben we nu geen tijd om die 7 plagen in detail te bespreken. But maybe afterwards, when you find the time, read Revelation 16 and compare to it Psalm 91. Maar misschien later, als je tijd hebt, lees eens door die plagen in Openbaring 16 en vergelijk die met Psalm hoofdstuk 91. Because in Revelation 16, we will find what happens to the ungodly people in the time of the plagues. Want in Openbaring 16 zullen we terugvinden wat er gebeurt met de niet-goddelijke mensen gedurende de tijd van de plagen. While in Psalm 91, we will find what happened to God's people in the time of the plagues. Terwijl we in Psalm 91 kunnen terugvinden wat er met Gods volk gebeurt tijdens die 7 plagen. But maybe let's have a little idea about these 7 plagues. So we go to the Great Controversy and read page 628 and 629. Maar laten we toch een klein idee hebben van die plagen en daarom gaan we lezen in de grote strijd, pagina 628 en 629. Deze plagen zijn niet universeel, anders zouden de bewoners van de aarde volledig worden vernietigd. Toch zullen het de meest verschrikkelijke plagen zijn die stervelingen ooit hebben gekend. So important for us to understand, these plagues are not worldwide. Dus het is belangrijk voor ons om te begrijpen dat deze plagen niet wereldwijd zijn. They will appear here and there. Ze zullen enkel hier en daar opduiken. So normally, the people would seek God when diseases and plagues and nature disasters will come. Normally, they will seek God today. Normaal gezien zouden mensen vandaag God moeten zien wanneer er natuurrampen komen, ziektes of plagen. But in the time of these plagues, they will not, because the Spirit is gone. Maar in de tijd van die plagen zullen ze Gods geest niet kunnen zien, want die is weg. And faith is a gift of God. En geloof is een geschenk van God. And so sadly, we can see that in Revelation 16, no one will turn his life to Jesus. En het is heel jammer om te lezen in Openbaring 16 dat in die tijd niemand zijn leven zal geven aan Jezus. But instead, something very cruel will happen. Maar in plaats daarvan zal er iets heel vreselijks gebeuren. We go to early writings, page 36 and 37. We gaan naar de eerste geschriften op pagina 36 en 37. Deze plagen maakten de goddelozen woedend tegen de rechtvaardigen.
Ze dachten dat we de oordelen van God over hen hadden gebracht en dat als ze de aarde van ons konden verlossen, de plagen zouden ophouden. Er werd een decreet uitgevaardigd om de heiligen te doden, waardoor ze dag en nacht huilden om bevrijding. Of course, they are thinking that because we do not act according to what the wrong Jesus said, we will not keep the Sunday. So they will say, if we get rid of them, the plagues will go. Natuurlijk zullen ze redeneren dat als wij niet luisteren naar de valse Jezus en de zondag aanbidden, dan denken ze, oké, als we hen dooddoen, dan zullen de plagen ophouden. And so there will be a death decree made against God's people. En dus zal er een doodsdecreet worden opgesteld tegen Gods volk. This is not the same like the decree that is given in the short time of trouble. Dit decreet is niet hetzelfde als het decreet dat werd uitgevaardigd in de korte tijd van benauwdheid. Because now in our timeline, we really see a death decree. Want nu, als we kijken naar onze tijdslijn, zien we duidelijk een doodsdecreet. Well, this means they will name a date on which day all people that belong to God shall be slain at once. Dat wil zeggen dat ze een bepaalde dag gaan vaststellen en op die dag mogen alle mensen die tot Gods volk behoren in één keer vermoord worden. We do not know how long it is, if it's 10 days or 2 weeks or whatever. We weten niet hoe lang het zal zijn, 10 dagen, 2 weken of ja, wat maakt het uit? But we will read what Ellen White says in The Great Controversy 618. Maar we zullen lezen wat Ellen White erover zegt in De Grote Strijd op pagina 618. Zoals Satan Esau ertoe aanzette om tegen Jacob op te trekken, zo zal hij de goddelozen opwekken om Gods volk te vernietigen in tijden van moeilijkheden. Hij ziet dat heilige engelen hen bewaken en hij leidt daaruit af dat hun zonden vergeven zijn. Maar hij weet niet dat hun zaak beslist is in het heiligdom hierboven. It's interesting that Ellen White used here Esau and Jacob. Het is interessant om te zien dat Ellen White hier gebruik maakt van het verhaal van Esau en Jacob. Now Satan, he tries to influence the people to kill God's people. En Satan probeert dus de mensen te beïnvloeden om Gods volk te doden. And he's wondering about the guarding angels among God's people. En hij vraagt zich af wat die engelen zijn die bij Gods volk staan. We think, okay, maybe their sins have been forgiven, but he do not know that everything is already decided. Daarom denkt hij van, oké, doordat die engelen daar staan, zijn hun zonden misschien vergeven, maar hij weet eigenlijk niet dat alles al beslist is. So we will jump a few pages in the Great Controversy and go to 626. We springen een paar pagina's verder in de grote strijd en we lezen op pagina 626. Aangezien het decreet van de verschillende heersers van de christenheid de bescherming van de regering intrekt ten opzichte van diegenen die Gods geboden onderhouden en hen overlaat aan hen die hun vernietiging wensen, zal het volk van God vluchten uit de steden en dorpen en zich verenigen in groepjes, woonachtig in de meest verlaten en eenzame plaatsen. Velen zullen hun toevlucht vinden in de bolwerken van de bergen. So the very remnant needs to flee again, and some will find shelter in the mountains. Dus Gods volk dat overblijft, zal moeten opnieuw vluchten en sommigen zullen schuilplaats vinden in de bergen. This is speaking about the 144,000 here. Spreken ze hier over de 144.000? In manuscript 2, we read this. In manuscript 2 kunnen we het volgende lezen. Ik zag dat er een tijd van benauwdheid voor ons was, waarin diepe nood het volk van God zal dwingen om van brood en water te leven. In tijden van moeite zal niemand met hun handen werken. Hun lijden zal mentaal zijn en God zal hen van voedsel voorzien. So we will not bring out seed and gather in harvest.
Op dat moment zullen we dus niet zaaien en de oogst binnenhalen. Jesus, he will take care that we will have enough to eat. Jezus zal voorzien dat we genoeg te eten zullen hebben. Our suffering will be mental. Ons lijden zal mentaal zijn. We will pray, but it is like our prayers, they will stop at the ceiling because there is no mediator in heaven. We zullen bidden, maar het zal precies lijken alsof onze gebeden aan het plafond blijven hangen, want er is geen middelaar meer in de hemel. And then we see the people, they act like demons. En dan zien we de andere mensen die handelen als demonen. People that we loved. Mensen die we graag zien. And this is pretty sad. En dat is eigenlijk heel triest. Look what Ellen White wrote in the historical sketches of the foreign missions of the Seventh-day Adventists on page 158. Laten we kijken wat Ellen White schreef in de geschiedkundige momenten van het verdere missiewerk van de Zevendedaags Adventisten op pagina 158. Op de dag van zware beproeving zal hij, Christus, zeggen: Kom, mijn volk, ga in uw kamers en sluit uw deuren om u heen. Verberg u als het ware voor een ogenblik, totdat de verontwaardiging voorbij is. In welke kamers moeten ze zich verstoppen? Ze zijn de bescherming van Christus en heilige engelen. Het volk van God is op dit moment niet allemaal op één plek. Ze bevinden zich in verschillende groepjes en in alle delen van de wereld. Well, it's pretty clear that there's a time when we need to take shelter. We need to hide ourselves. Het is hier heel duidelijk dat er een tijd zal komen waarbij we een schuilplaats moeten zoeken, waarbij we onszelf moeten verstoppen. And this protection is a protection of Christ and his holy angels. En de bescherming die we krijgen is een bescherming van God en van zijn heilige engelen. Do you know, in the great time of trouble, no Christian will die. Weet u, in de grote tijd van benauwdheid zal er niet één christen omkomen. And God himself, he will take care of us. En God zelf zal in alles voor ons voorzien. It makes no sense that any one of us needs to die in the great time of trouble because of this testimony. Nobody will turn his life to Jesus again. Het houdt geen steek dat er iemand van ons zou moeten sterven in die grote tijd van benauwdheid, want in die tijd zal er niemand zich nog tot Christus bekeren. We read in early writings 46.2. We lezen in de eerste geschriften 46.2. Ik zag dat ons brood en water op dat moment zeker zullen zijn en dat we geen honger zullen lijden, want God is in staat een tafel voor ons te spreiden in de woestijn. Indien nodig zou hij raven sturen om ons te voeden, zoals hij deed om Elia te voeden, of manna uit de hemel laten regenen, zoals hij deed voor de Israëlieten. Isn't that a wonderful message? That God will take care even when he needs to send ravens. Dat is een heel mooie boodschap, dat God voor ons zal zorgen, zelfs als het betekent dat hij raven moet sturen. Do you remember the story of Jan Hus? Herinner je het verhaal van Jan Hus? They took him captive and put him in the lowest prison. Ze hebben hem gevangen genomen en ze hebben hem in de diepste kerker geplaatst. And it was a very wet prison and he suffered a lot of sicknesses and diseases. En het was een hele natte kerker en hij heeft heel erg geleden onder ziektes. And they said, we will stop feeding him so he will die of hunger. En ze zeiden, we zullen stoppen met hem eten te geven, op die manier zal hij omkomen van de honger. This was so cruel, but do you know what God did? Dit was heel wreed, maar weet je wat God deed? It's written in the great controversy that he used a cat from the prison guard who was stealing bread from the table of the prison guard and brought it to Jan Hus. Dit is ook opgeschreven door Ellen White, maar God gebruikte de kat van de gevangenisbewaarder en die kat stal brood van de tafel en bracht het naar Jan Hus. And I'm pretty sure even when there is no cat that will help us and no ravens, then God will send manna from heaven.
En ik ben heel zeker dat als er zelfs geen kat is om ons te helpen of raven, dat God mannen uit de hemel zal laten neerdalen. But in early writings, 37, we read this. Maar in de eerste geschriften, pagina 37, lezen we: er werd een decreet uitgevaardigd om de heiligen te doden, waardoor ze dag en nacht huilden om bevrijding. So there was a decree now, as we have seen this death decree. Dus zoals we gezien hebben, is er dus een doodsdecreet uitgevaardigd. And the time after this death decree, En in de tijd na dat doodsdecreet, we call the time of Jacob's trouble. die tijd noemen we de Jacobsbenauwdheid. We do not know how long it is. We weten niet hoe lang die tijd zal zijn. We only know that it's short. We weten alleen dat het kort is. What will happen there in the time of Jacob's trouble? En wat zal er gebeuren gedurende die tijd van Jacobsbenauwdheid? We read in the Review and Herald from 19th November 1908. Dat kunnen we lezen in de Review and Herald van 19 november 1908. In tijden van moeilijkheden wekt Satan de godlozen op en omsingelen ze het volk van God om hen te vernietigen. So now they made a day and say, then on this special day, we will kill all the people of God. Dus nu hebben ze een dag vastgesteld en ze beslissen dat op die specifieke dag ze het volledige volk van God zullen uitroeien. And we read in the Great Controversy 635. En we lezen in de grote strijd op pagina 635. Wanneer de bescherming van menselijke wetten zal worden ingetrokken van degenen die de wet van God eerbiedigen, zal er in verschillende landen een gelijktijdige beweging zijn voor hun vernietiging. Naarmate de in het decreet vastgestelde tijd nadert, zullen de mensen samenspannen om de gehate secte uit te roeien. Men zal vastbesloten zijn om in één nacht een beslissende slag toe te slaan, die de stem van afwijkende mening en terechtwijzing tot zwijgen zal brengen. Now, all the people in the world, they are sure if they kill the hated sect of God's people, then the plagues will be gone. Dus alle mensen in de wereld zijn er zeker van dat als ze die gehate secte gaan uitroeien, het volk van God gaan uitroeien, dan zullen de plagen ophouden. This is the reason for the death decree. En dat is de eigenlijke reden waarom dat doodsdecreet wordt uitgevaardigd. It's not just like in the short time of trouble, something about the Sabbath and the Sunday, but now it's because they say if they get rid of us on one day, the plagues will be over. They really want to sacrifice us. Het is niet meer zoals in de korte tijd van benauwdheid een discussie over Sabbat en zondag, maar nu is het echt een moment dat ze het volk willen uitroeien, volledig, om zo van die plagen af te geraken. In Matthew 10:22, we can read this. In Mattheüs hoofdstuk 10, vers 22 kunnen we lezen: En gij zult door allen gehaat worden om mijns naams wil, maar wie volhardt tot het einde, die zal behouden worden. Now, there are only two groups left in the world. So one group has a mark of the beast and the other group has a seal of the living God. Er zijn eigenlijk in de hele wereld maar twee groepen niet meer over. De eerste groep heeft het merkteken van het beest en de andere groep heeft het zegel van God. Because we are after the time of probation, after close of probation. Want op dit moment zijn we na het sluiten van de genadetijd. Now we read the Great Controversy, 615, 616. En we lezen in de grote strijd, pagina 615 en 616. Ten slotte zal er een decreet worden uitgevaardigd tegen diegenen die de Sabbat van het vierde gebod heiligen, hen veroordelen omdat ze de zwaarste straf verdienen en het volk na een bepaalde tijd de vrijheid geven om hen ter dood te brengen. De Roomse kerk in de oude wereld en het afvallige protestantisme in de nieuwe zullen een soortgelijke koers volgen naar degenen die alle goddelijke voorschriften respecteren. Het volk van God zal dan ondergedompeld worden in een toestand van ellende en verdriet, zoals door de profeet beschreven als de tijd van Jacobs benauwdheid. Here's what Ellen White says about the time of Jacob's trouble.
Hier zien we wat Ellen White zegt over de tijd van Jacobs benauwdheid. And it should remind us of the story of Esther in the Bible. En het zou ons moeten herinneren aan het verhaal van Esther in de Bijbel. Think about Esther, Haman, and Mordecai. Denk eens na over Esther, Haman en Mordecai. I mean, there was Haman forces a decree to kill all the Jews on one day at the same time. Haman heeft een decreet geforceerd die toelaat dat alle Joden op dezelfde dag en op hetzelfde moment gedood worden. And then Esther, she was a symbol for Jesus Christ. En dan Esther, die het symbool is van Jezus Christus. She moved into the palace, to the throne room of the king by the price of her own life. Esther besluit om naar de koning te gaan, naar de troonzaal van de koning, met het risico om haar eigen leven te verliezen. But the king, he accepted what Esther did, and he asked, how can he help? Maar de koning accepteerde wat Esther deed en hij vroeg aan haar, hoe kan ik je helpen? And Esther, she was praying, please help my people. En Esther bad, alsjeblieft, help mijn volk. And when you remember now the story as it was fulfilled, the people of Esther, the Jews, were saved at the end, while the penalty was put on Haman. En als we nu even doorgaan naar het einde van het verhaal, dan zien we dat het volk van Esther gered werd en dat de straf eigenlijk terecht kwam op Haman. This is a very symbol for Satan, who is the accuser of the people and who will receive the penalty in the end. Dat is eigenlijk een mooi beeld van Satan, hoe hij eigenlijk het volk beschuldigt, maar zelf de straf zal ontvangen op het einde. To remember this, the Jews even today still have the Purim feast. En om dat eigenlijk te herinneren, hebben de Joden tot op de dag van vandaag nog altijd het Purimfeest. And this was a symbol for the time that is ahead that we call Jacob's trouble. En dat is eigenlijk een symbool voor de tijd die ons te wachten staat, die Jacobs benauwdheid wordt genoemd. But there are some good news in the Bible, as we see in Isaiah 49, 15 and 16. Maar er is ook goed nieuws in de Bijbel, zoals we kunnen zien in Jesaja 49, vers 15 en 16. Kan ook een vrouw haar zuigeling vergeten, dat zij zich niet ontfermen zou over het kind van haar schoot? Al zouden zij die vergeten, toch vergeet ik u niet. Zie, ik heb u in mijn handpalmen gegrift. Uw muren zijn bestendig voor mij. Well, God knows you and me, and he loves us more than his own life. God kent u en mij, en hij houdt meer van ons dan van zijn eigen leven. Even in the most terrible time on earth, he will not forsake us. En zelfs in de meest verschrikkelijke tijd hier op aarde zal hij ons niet alleen laten. This is the symbol of the greatest love that we have on earth, the love from a mother to her child. Het is eigenlijk een symbool die we hebben van de grootste liefde hier op aarde, is de liefde van een moeder voor haar kind. The most mothers, even on earth, would give their life for their children. De meeste moeders, zelfs hier op aarde, zouden hun leven geven voor hun kinderen. How much more God? He used this parable to let us know how much he loved us. Hoeveel te meer kan God die parabel gebruiken om ons te laten zien hoeveel hij van ons houdt. Let's read in Deuteronomy 32, verse 9 till 13. Laten we verder lezen in Deuteronomium 32, vers 9 tot 13. Want des Heeren deel is zijn volk, Jacob het hem toegemeten erfdeel. Hij vond hem in een land van steppen, in een woest land van gehuil in de wildernis. Hij beschutte hem, lette op hem, bewaarde hem als zijn oogappel. Als een arend die zijn broedsel opwekt, over zijn jongen zweeft, zijn wieken uitspreidt, er een opneemt en draagt op zijn vlerken. Zo heeft hem de Heere alleen geleid, en geen vreemde god stond hem terzijde. Hij deed hem rijden over de hoogten der aarde, en eten de opbrengst van het veld. Hij deed hem honing zuigen uit de rots, en olie uit het keihard gesteente. Well, it's the same story with us.
God found us in the wasteland, in the wilderness. Het is hetzelfde verhaal met ons. God vond ons in de wildernis, in een woest land. But today he's keeping us as the apple of his eye. En vandaag beschermt hij ons als zijn oogappel. If somebody will touch us, they will touch the apple of God's eye. Als iemand ons zou raken, dan raken ze de oogappel van God. Yeah, it's true. We will face a terrible future, terrible situation ahead. En ja, het is waar. Er staat ons een vreselijke toekomst en een vreselijke situatie te wachten. But let's read this from Paul in Romans 8:35. Maar laten we de boodschap van Paulus lezen in Romeinen 8, vers 35. Wie zal ons scheiden van de liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid, of vervolging, of honger, of naaktheid, of gevaar, of het zwaard? And we go on to verse 38 and 39. En laten we verder gaan met vers 38 en 39. Want ik ben verzekerd dat noch dood, noch leven, noch engelen, noch machten, noch heden, noch toekomst, noch krachten, noch hoogte, noch diepte, noch enig ander schepsel ons zal kunnen scheiden van de liefde Gods, welke is in Christus Jezus onze Heere. There's nothing in this world or out of this world what can ever separate us from the love of Jesus. Er is niets in deze wereld, of zelfs buiten deze wereld, die ons ooit zal kunnen scheiden van de liefde van Jezus. And the Satan, he will try everything he can, but he can never ever separate us from the love of God. En Satan zal alles proberen wat in zijn macht ligt, maar hij zal ons nooit of te nimmer kunnen scheiden van die liefde van God. And I want to close with a wonderful promise that we find in Jeremiah 15:20. En ik wil afsluiten met een hele mooie belofte die we vinden in Jeremia 15, vers 20. Dan zal ik u voor dit volk maken tot een koperen, onneembare muur. En zij zullen tegen u strijden, maar u niet overmogen. Want ik ben met u om u te helpen en te bevrijden, luidt het woord des Heeren. Yes, the Satan, he will fight against us, even his demons and all the wicked men. Ja, Satan zal tegen ons vechten, ook de demonen en alle slechte mensen. But they shall not prevail against us. Maar ze zullen niet overwinnen tegen ons. Because it says that God will make his people like a fortified bronze wall. Want het zegt in de tekst dat God zijn volk zal maken tot een koperen onneembare muur. And he promised, I will be with you to save you and to deliver you. En hij belooft ons, ik zal met u zijn om u te beschermen en u te bevrijden. Amen. Amen. Let us close with a word of prayer. Laten we afsluiten met een gebed. Our dear Heavenly Father, we are so thankful that we know that you will be on our side even in the dawn of the earth. Hemelse Vader, we zijn u zo dankbaar dat we weten dat u bij ons zal staan, zelfs in de donkerste tijden op deze aarde. Father, thank you that you have opened the Bible for us, that you have given us the spirit of prophecy, that we might have an understanding what is ahead. Vader, ik wil u ook danken dat u uw woord geopend hebt en dat u ons de geest der profetie hebt gegeven, zodat we zouden weten wat ons te wachten staat. And Father, thank you so much that you will guide us through this time. En Vader, dank u dat u ons door deze tijd heen zal leiden. We are your people. Wij zijn uw volk. We are called after your name. Wij worden geroepen naar uw naam. And you said that we are the apple of your eye. En u noemt ons uw oogappel. Father, we are so thankful for these promises. Vader, we zijn u zo dankbaar voor deze beloften. Please help us and guide us through this time that we might be a living testimonies for others. Wilt u ons alstublieft helpen en ons leiden doorheen deze tijd, zodat we een levend getuigenis kunnen zijn voor de anderen. And fulfill your promise in us that we will be a light on this earth. En vervul uw belofte in ons, zodat we een licht op deze wereld mogen zijn. That even in the darkest hour, that there's still a light shining.
dat er zelfs in de donkerste tijd nog steeds een licht kan schijnen. This is our prayer in the name of Jesus. Dit is ons gebed in Jezus' naam. Amen. Amen.